Hallo allemaal, welkom bij de Vier Kikkers on Tour. Welkom bij terug een Lego aflevering. Vandaag heb ik een Disney set voor jullie, eigenlijk een Disney Pixar set. Namelijk van de film die in 1995 uitkwam en die eigenlijk helemaal op de computer gemaakt was, de eerste keer. En dan heb ik het natuurlijk over Toy Story! En voor Toy Story heb ik deze dus. De Brickheads van Woody en van Bo Peep. Dat is namelijk de set 40.553. Ik vind het, ik vind ze magnifiek uitzien. Hè? Hier, de cowboy Woody. Allee, ziet dat af, dat vestje. En de lasso, hè? De hoed. Oh, zalig. En dan natuurlijk, als je Woody hebt, dan heb je Bo Peep ook. Hè? Bo Peep is er altijd bij. Maar het is misschien raar om te zeggen, maar het is like Bo Peep haar schaapjes. Bo Peep heeft altijd haar schaapjes bij. En hier niet. Maar ja, het is niet echt dat... Allee, het is mooi, hè? Het is dat niet. Hè? Dan ga ik kijken naar de achterkant. Aan de achterkant zien we dan dat er eigenlijk nog een Brickheads hierbij hoort. En dat is Buzz Lightyear. Ja, heb ik die of heb ik die niet? Ja, dan ga ik moeten kijken naar de volgende Lego aflevering. Zo simpel als dat. Hier zien we dan terug hier de gekende Brickheads platformen, zeg maar. Ze zijn allemaal hetzelfde, dus ja. Ja, hier, dat wist ik niet. Ze heeft daar haar herdersstaf bij, als ik het zo moet zeggen. Ik weet niet hoe dat anders gezegd is. Dus de strik, oh ja, het ziet er wel nog tof uit. Ik ben benieuwd. Dan gaan we kijken naar de zijkant. Dan hebben we hier natuurlijk een tile speciaal voor Woody, voor zijn jas. Anders kan hij geen jas hebben, zeg maar. Wat hebben we hier nog aan de zijkant? Een Chinees. Ah, en hier de afbeelding zoals ze echt zijn. De echte Woody. Wel ja, de geanimeerde Woody en de geanimeerde Bo Peep. En dan hebben we hier nog die kant, maar dat is ook een beetje Chinees. Dus ja, we gaan even kijken. Hé. Ik ben zo hard benieuwd. Maar de Brickheads zijn bijna allemaal op dezelfde manier gemaakt. Maar ja, gewoon hoe dan ze er eigenlijk echt al uitzien. Want op afbeelding kan dat wel zien, maar in het echt is dat nog altijd veel beter. Hé. Dus we gaan een keer open doen. Hé. Oh, een schaar. We gaan een schaar moeten omdat mooi open te doen. Want ik wil geen beschadiging naar de doos. Oh nee, die niet. Oké. Okay, even de laptop. Want de laptop is aan de kant. Voilà, die gaat dicht. Het boekje hebben we hier. Oké. Dat zijn de kapjes. Ja. Ah, en we hebben nog een boekje. Dus, wat wel zal dat in feite zeggen, als je twee boekjes hebt, dat je eigenlijk ja, met twee kan bouwen. Hè? De ene aan Woody en de andere aan Bo Peep. Maar ja, in mijn geval ga ik dat alleen bouwen. Hè? Ga ik kijken of dat er iets speciaals in staat, boekje? Nee. Blijkbaar gewoon onmiddellijk bouwen. Ja, en dan... of dat ik nu wist of niet, kijk, altijd achteraan heb je de... inhoudstabel, zeg maar. Wat je allemaal nodig hebt. Welke steentjes je allemaal nodig hebt. Waarom toon ik dat? Dat is bijvoorbeeld, je kan sets hebben die uitverkocht zijn. En deze instructieboekjes kan je eigenlijk altijd online vinden. En ik heb dat al een keer gedaan bij een Brickhead set. Die ik eigenlijk nog moet tonen aan jullie. Dus veel ga ik in ieder geval zeggen. Was uitverkocht, vond ik nergens meer terug. En als ik hem vond, was het ik weet niet hoeveel. En heb ik gewoon gaan zoeken naar het instructieboekje. En heb ik de steentjes gewoon apart gekocht. En zo heb ik toch de set. Maar dan zonder doos of instructieboekje. Maar instructieboeken kan je online vinden. Hè? Dan kijk ik hier bij Bo Peep. Ik denk dat dat juist hetzelfde gaat zijn. Ja. Oeh, dat blauw ziet er eigenlijk wel mooi uit. Nu al. Ja, oké. Goed. Ik kom zo bij jullie terug met de review van de Brickheads. Oké, ik ben terug bij de review. En ja, ze zien er eigenlijk echt prachtig uit. Dit is
Bo Peep met haar mooie strik. Echt fantastisch dat dat is gedaan. De herderstaf. En haar manteltje. Deze steen vind ik ook leuk, maar dat is ook weer zo mooi, dat mooi blauwe dat ik zo graag zie. Echt. Ja, Bo Peep is heel goed gelukt. En dan Woody. Woody was eigenlijk echt wel verrassend, moet ik zeggen. Hierbij al. Kijk, dit. Het touwtje om aan te trekken. Het zou nog fantastischer zijn geweest dat je er echt kon aan trekken. Maar pas op, het is er. Hè? Weet je wel, het is fantastisch. Dan hier, zogezegd, het rode dat je ziet, is een, een soort van sjaal die je dan uitsteekt. Zo, zoals in het echt, hè. En dan de hoed. Fantastisch, fantastisch. Want kijk, deze kan een beetje omhoog, zodat hij eigenlijk recht staat. Of scheef. Zo van, howdy howdy. Ja, ik vind het echt fantastisch. Ook hier, de boots van achteren. Ja, natuurlijk, de kenners van Toy Story weten dat er onderaan de voet, dat er Andy op staat, zodat hij eigenlijk echt van Andy is. Staat hier niet op. Vind ik dat erg. Nee, maar dat wel een leuk detail geweest, weet je wel. Geen idee hoe lang ze zo geflikt hebben, maar dat wel een leuk detail geweest. Maar kijk, dit zijn ze, Bo Peep en Woody. Ik vind ze eigenlijk echt waar fantastisch. Ze gaan heel mooi in de collectie staan. En ik zou zeggen aan de mensen die beginnen met Lego, neem Brickheads. Echt waar. Brickheads die alleen zijn, dus alleen verpakt zijn, is 10 euro. Deze waren samen verpakt in set. En dat is ongeveer 20 euro. Ik wil maar zeggen, vergeleken met andere sets, zijn dit momenteel de minst dure. Eigenlijk heb je de polybags die nog soms ook wel 10 euro of zo zijn. Maar dit zijn wel leuke souvenirs. Als je bijvoorbeeld een fan bent van Toy Story of gelijk van wat van Star Wars, hebben ze er ook een paar, als ik me niet vergis. Ze hebben, denk dan zelf voor die D2 hebben. Maar ja, kom, we gaan daar niet op verder in. We zijn bezig met Toy Story. Ja, ik vind het de max. Zelf hier, deze ding. Het zijn precies pijlen als ze eruit zien, weet je wel. Hier de witte dan naar rond. Ja, kom. Fantastisch. Fantastisch, fantastisch. Elke keer weer als ik een Brickhead bouw. De bouw is eigenlijk, de basis, ik ga het zo zeggen, is eigenlijk gewoon altijd hetzelfde. Maar dan is het iedere keer flikken zot. Nu, ik wel gedacht op de afbeelding met die hoed, met dat ik de Brickheads van Knabbel en Bubble ook al heb gemaakt, was de hoed daar eigenlijk wel in blokken gedaan. En ik dacht, hier gaat dat hetzelfde zijn, maar hier is het anders. Vind ik dat daar? Nee, in feite niet. Het is een keer wat anders. Trouwens, als je geïnteresseerd bent in die build en review, dan kan je die hier bekijken. Voorlopig zou ik zeggen, tot de volgende keer, Lego fans. Doei!